Hallo, en de wedstrijd van België tegen Canada is net begonnen. België hebben de puck, ze zijn aan het verdedigen. En er is een goal gemaakt door Canada al binnen de eerste minuut. Door nummertje 9. Sorry. En een nieuwe startpuck. Canada heeft de eerste startpuck gepakt. België vecht. Ze zitten aan de muur. En België zit aan de muur te zwemmen, ja. Mooi toertje gedraaid. En Canada tackelt hem een melding. Sticking in voordeel van de Belgen. Canada haalt de puck uit de hoek, begint ferm te zwemmen. Er hangt een Belg aan te bengelen, maar ik kan niet zien wie het is. Canada zet de versnelling op en het lijkt erop dat ze het gaan afmaken. Gaan ze het afmaken? Ja, 2-0 voor Canada. Nummertje 9. 8. Raphaël Brunet heeft de goal gemaakt voor Canada. Hier komt de derde strijk. En Canada wint weer de startpuck. En ze zwemmen godverdikke hard. België vangt het op. Zit het stevig te duwen. De puck moet naar de hoek. En er wordt afgefloten. Sticking. In voordeel van de Canadezen. Vrees even van zijn tak aan het maken. Omdat de scheidsrechter even niet zeker wist welke kant. Maar het is een nadeel van de Belgen, voordeel van de Canadezen. Ja. En een andere goal voor Canada. 3-0 voor Canada. Jordan Freyers. That's right, Jordan Fryers, number 7. En daar gaat de nieuwe startpuck. Oh, en deze keer hadden de Belgen de startpuck gepakt. Goed zo, jongens. Daar gaat Davy. Frey pakt hem. Nee, Steven heeft de puck. Hij verliest de puck. Valerian flikt hem naar voren. Er was helaas niemand. Good pressure by the Canadians here up the wall. Lorenzo wacht rustig af en Andy gaat ermee lopen. Sticking een voordeel van België. It's going to be advantage against the Canadians here, Belgian advantage. Daar gaan we dus de puck pakken.
Valjean neemt de puck. En begint te schiet hem naar Lorenzo. Lorenzo blijft rustig in de muur wachten. Hij gaat terug naar beneden. Nee. Good drive by the Belgian team, but the Canadian team here is mounting a counter-offensive. Valjean werd gesandwiched door 2 Canadezen. De Canadezen zijn nu weer de versnelling in gang aan het zetten. Waard ging daar te pengelen. En een sticking tegen de Belgen. Voordeel voor Canada. Advantage for Canada here deep in the Belgian zone. They're going to look to press the Belgians right in front of their own net. We moeten de puck uit de goal houden. En er wordt weer... That might be the smallest adjustment I've ever seen a ref make in positioning, making sure it's exactly on that 5-2. En opnieuw een goal voor Canada. Yeah, 4-0 voor Canada. Yeah, refs confirm it's 4-0 Canada here, halfway through the first half of this game. Nummertje 7. Jordan Freyers heeft opnieuw gescoord. It's another one for the captain. Belgium coming off their defeat of Japan yesterday afternoon. Canadians coming off of a heartbreaking loss to the Spanish. Bij deze wil ik nog eens even zeggen dat Coraal de plezantste club van heel België is. En ik doe de groetjes aan Silvio. En natuurlijk de rest van de mannen van Coraal. Ik denk ook even dat er een time-out is aangevraagd door Baptiste. En je ziet hier Frederik instructies geven aan de rest van het team. Belgium timeout here, looking to rally the troops and come back out strong against this Canadian team. Canadians, of course, playing in front of the home crowd, but a lot of teams enjoying a lot of support here in Quebec City. Zo, 7,5 minuten te gaan. En daar zijn we weer. Canada zeer snel aan de start. Een mooi duwke van Len. Both teams chase the puck across the pool here. Canadians looking to bring it back into the middle and drive that center channel. De meneer die naast me zit, die geeft veel meer... Little shimmy and shake there by Joseph, trying to throw the opposition off, but the ref has already als je stopped stoort aan play. mijn commentaar, dan mag je maar gewoon het Engels luisteren. Puck een voordeel van de Belgen. And Belgium looking to drive it up that far wall. Ja, we zijn goed aan het duwen aan de muur, maar Canada gaat een verandering van kant doen en terug naar de muur. Daar moeten we hem tegenhouden. Joseph from Canada starting a drive. En we zijn daar met Canadians looking to try to play that channel about 1 or 2 meters off the wall. En ze blijven elkaar goed opvolgen, die Canadezen. Oh, that was en daar gaat... helaas. That was a risky back pass from Canada there, and Belgium almost capitalized. Ja. Looking to take a puck away from the scrum, swimming into open space, but unfortunately there was a miscommunication in the back line there, and it almost resulted in a strong drive back from Belgium. Canadians pressing in front of the net now here. Across the front, looking to bring it back in the middle, but Belgians are ready for that. And they drive En back daar out gaat to the Lorenzo. wall. Lorenzo heeft de puck, gaat naar de muur, wacht rustig op zijn opvolging, maar helaas. Looked back, saw that Canadian forward coming in the back check him, decided he was happier on the wall. Weg, ja. Mooie redding van Hannes.
Good Belgian En presence on the Davy heeft bottom de to clear puck. that Davy puck. begint door te zwemmen. Ja, Davy wordt geplet door de muur. En Andy heeft de puck. Steven komt ertussen. And a good clear up by the En daar Canadians is weer back een into the middle of the pool. Canadees helemaal alleen aan de bodem. Waarter is hem aan het najagen. Heel goed druk. Driving hard here. Drijft de Canadees helemaal de hoek in. Play the middle of the pool En er wordt than the afgefloten. Belgians. Voordeel voor België. En nummertje 8 is zo te zien een waarschuwing. Heel goed gedaan van Wart. België is nu heel goed druk aan het zetten. En er wordt weer afgefloten. Call coming up here against the Canadians. Weer een Another voordeel Belgium voor advantage. België, sticking tegen Canada. Mannen, we moeten druk zetten en we zijn er bijna. Puck quite far into the Canadian end here, and the Canadians are En calling a een timeout. time-out voor Canada. Dit is goed, dan kunnen we even op adem komen. Kunnen we die laatste push zetten tot aan de goal aan de overkant. And Richard Andrade, the veteran on the team, number 1, is taking a moment to talk to his team, settle him down. Coach Ben Lee coming in as well, just get the team recentered, refocused here, as the Belgians are pressing hard into their end. A lot of strong emotions for this Canadian team coming into this game. Yesterday's Time-out game gaat against zo Spain meteen aflopen. was close. Kijken of de Belgen They're hoping for a de better druk kunnen finish, houden tot aan de goal. but now they have to play the rest of the tournament, play with their hearts, and finish as strong as they can. Valrio heeft de puck. Zwemt hem naar de muur. Belgians pressing hard into the corner here. Ja. Canadian defender down at the corner of the tin, just in case. Ze liggen daar allemaal op een hoopje, dus ik zie niet echt wat er gebeurt. Maar een Canadees houdt de puck in de hoek en begint weer ene te zwemmen. Flikt hem naar het midden, nu is de kans om toe te slaan. Ja, goed zo Len. Good Belgium presence En on the druk bottom, blijven zetten. anticipating that attempt to En ze center the gaan puck terug by naar the de hoek. Canadians. Ze zwemmen. Kom aan, Davy. Bit of a risky play by the Canadians. Swing Ah, the dit puck was Len, across their sorry own Len. net. En Lorenzo heeft de puck. Lorenzo gaat Saw an zwemmen, houdt opening. een puck bij zich. Wat Now een the Belgians skills are heeft die pressing on man. this close corner. Daar gaat Valerio. En er ligt helaas niemand. Beautiful de knockdown there by voorspelers. number 1 Richard. He's known for those. The man Len can juggle the onderschept puck. het. En Lorenzo wringt zich er weer helemaal tussen. Andy gaat zich ook even moeien. En Len komt er weer tussen. Canada again content to drive that channel Valerio 1 or 2 onderschept meters de off the puck, wall. maar geeft hem terug af aan Canada. Keep that puck moving laterally to keep the Belgian defenders on their toes. And Canada goes for a swing here over to the far side. Looking to gain some En ze space and zitten gain weer more over pool. de helft in onze zone. En ze gaan zwemmen en ze zetten die versnelling terug op. Kunnen ze draaien? Canada here pressing in front of the net. En ik denk dat er weer een goal is. Looks to be in the net. We just need confirmation from the refs. And yes, that looks to Ja, be a good goal for weer een Canada. goal, 5-0 voor Canada. Weer nummertje 7. It looks like it was number 7, Jordan Friars, with the second hat trick of the tournament here. He had one more earlier this week. This is his second 3-goal game. Nummertje 7 is blijkbaar ook de topscorer van Canada, net als onze nummer 7, Andy van Wezenmaal.
Canada weer zeer snel aan de startpuck. Canada driving again here at the right wall. Laying off, looking back for support. Finds his forward coming down ahead. Pushing into the Belgian corner. Canadezen volgen elkaar heel mooi op. Goed zo, Len. En zwemmen, Len. Zwemmen met die beetjes. En ik denk dat het sticking van Len was. Ja, Len schuldig aan sticking. Toch een mooie actie, Len. So called back by the refs. Belgians are going to have to defend again deep in their zone. Puck tegen. Canadians down early. Strong drive here by the Canadians, but good defense by the Belgians. And they're in at the corner. En er wordt weer afgefloten. Geen goal. Refs are calling no goal, no goal. Puck voor België. Didn't see exactly why. Could be gloving, could be some kind of stick infringement. And halftime. A couple Canadians anticipation there of halftime, just decided to take a rest. They knew there wouldn't be enough time to restart play. So 5-0 Canada at the half. Strong first half by the home team here. But some very strong defense by the Belgians and some strong counterattacks as well. Rechts in beeld ziet u weer een GoFundMe Underwater Hockey 2018 scan dit even met uw telefoon, doneer een beetje geld, zodat we dit binnen 2 jaar nog een keer kunnen doen, zo mooie beelden bezorgen. En misschien zal er dan ook geld zijn voor professionelere commentaar. Dus ja, alle donaties zijn welkom. Veel geld, weinig geld, alles is welkom, zodat we dit kunnen onderhouden. Want zoals u weet, onderwaterhockey, dat zijn allemaal vrijwilligers die dat doen. Iedereen zit hier met zijn hart en ziel te spelen en te zorgen dat we een fijn toernooi hebben. Yeah, and as a reminder, if you're enjoying these wonderful free streams of the World Championships here, to scan the barcode on your screen or visit the GoFundMe page. Any donation is welcome. No donation is too small, and it all helps to keep these streams free so that you can enjoy these fantastic World Championships at home and this wonderful high quality here. So if you have a moment, give us your support. Let us know in the comments if you've been watching the games this week. You know, there's people tuning in from around the world. A little under a minute here, or a little over 30 seconds. Sometimes the on-screen clock is a little delayed before we start our second half. Canadians looking to continue their strong first half. Belgians looking to increase the pressure and try to capitalize on some of the breaks that they're finding in the Canadian defense. Yeah, I think the Belgium just want to score a goal. Absolutely. And then they're happy. Oh, they're playing very strong. They've got bodies down. They're making some good dives. They're just one break away. Yeah, for a lot of guys, it's the first World Championships in the Belgium team, so I think they do great. They have a lot to be proud of. They're playing good hockey. They are. Dus België is goed druk aan het zetten aan de muur. En ze drijven hem helemaal de hoek van de Canadezen in. And just like that, strong pressure from the Belgians here at the opening of the second half, right back into the Canadian corner. En daar is Len. Len heeft de puck in de hoek en geeft hem helaas niet aan Valerio. 3 Belgians down for 3 or 4 Canadians. Ja, goed zo, Lorenzo.
A good break there off the Canadian drive to force it into the middle of the pool, right in front of the Canadians' net. This is dangerous territory. Dat is spijtig. Maar terug goed ondergeschept van, ik denk... Canadians drive it out, but turn it back over to the Belgians, who are back up the middle again. Canadians having to do a lot of defending early on. Kom aan, mannen, die goal moet erin zitten, helaas. Canadians advance the puck again, this time careful not to turn it over. Being very patient. Moving the puck slowly up the pool, looking for those small little passes to try to open up the Belgian defense. Waard. Jordan Fryers there, trying a fancy move to get up the Waard wall. wordt meer gesleurd door Belgian de defender on him the whole way. Valerio onderschept hem, maar krijgt hem helaas niet tot aan de voorlijn van de Belgen. And a good little move there from the Canadians to bring it out into the middle of the pool. De Canadezen zijn echt harde zwemmers. En snelle zwemmers. Maar de Belgen geven nooit op. Ze blijven vechten. Joseph there, surrounded by 3 Belgian players, fighting for his life. Manages to stall progression. And the Canadians have to retreat a little. Belgians take the puck back En and nu again, gaan we zwemmen, kom op hè. moving into the middle of the pool. But En dan number wordt 1 er Richard onderschept door een Canadees. there to shut that down. Lorenzo, Frederik. Adam there, flanked by his Valerio other pakt forward de puck. Kyle. And Joseph there to make sure Daar that is the Belgians Hannes. can't counterattack. En Frey. Frey, je moet erdoor kunnen beuken. Canadians attacking in waves here, finding that timing to come in with the second wave just as the first player stalls at the puck. Now pressing into the Belgian end. Lots of Belgian players down though. 3 Belgians to Mooi, 1 goede Canadian. redding van Len And they Meers. clear to the wall. En nummertje 6 wordt helemaal weggezogen door die sterke Canadezen. Turning into a bit of a pushing match here as the Canadians press into the Belgian corner. Frederik. Turn the corner, and that's Alex Messman trying to muscle his way up the back En wall. Valerio redt. Is het Valerio? Ja. And we have a stoppage on the play. De Argentijnen hiernaast worden helemaal gek. Blijkbaar hebben ze gescoord tegen Nederland. Looks like the ref thinks that goal was, or that push was more with the shoulder and less with the puck. So they're going to call advantage for the Belgians here. En we hebben een voordeel. Goed. Heel mooi verdedigd van Valerio. Yeah, the game can get quite chippy at times in those En tight Waard neemt quarters. de puck. But you need to make sure that you're advancing the puck first and not leading with your shoulder and carrying the puck behind. Refs at this level will see that and Waard, call you back mooie for wall it. drive. Goed zo Waard. Flikt hem naar het midden. Recht in de stick van de Canadezen. Sticking een voordeel van de Belgen. Belgians getting another advantage here, a chance to push deeper into the Canadian Nog end. een voordeel voor België. 4 minutes into the second half. No extra scoring. It's been held pretty evenly in both halves of the pool. Hoge flik Big van flick on the Valerio. Belgians. Heel hoog. Joseph and Jordan trying to knock that one down at the same time, and they're pushed back into their own corner. En ze houden hem weer in de hoek. Canadians cycling. Len wringt zich ertussen, Got to be tussen al careful die not to get brede called for the quarter Canadezen. rule. That's the second Canadian into that probeert corner. Die puck uit de hoek te halen, het But the lukt puck hem. pops out. Andy kwam And zo the drive mooi op. towards Nee, the net. Alexis. En zijn ze een goal aan het The maken? Belgians are Ja, down. een goal voor België. Goed gedaan, And I mannen. think Caleb's expression says it all. That's a goal for the Belgians. Zeer goed. Ik denk Alexis, maar ik ben niet zeker. We gaan even wachten tot zijn naam op het scherm komt. Strong effort by the Belgians off the start of that second Net half Davy is rewarded. Schoops. Eerste goal van Davy dit toernooi. Kijk goed. The Belgians has got to buoy their confidence. For the Canadians, surely that's a wake-up call. En de Canadezen waren weer super snel aan de startpuck. Canadians win the strike. Fake that they were going to take it over to the far wall. Instead choosing to drive it up the channel. Belgians though don't seem to have fallen for it and have met them on the wall with force. Canadians still slowly advancing the puck, but lots of Belgian bodies down.
Ah, Good mooi. shutdown there by the Belgian defender, trying to cut off that Canadian swimming on the 45. Mooie redding. En we zwemmen terug naar de muur. Mooie opvolging. Maar Canada kon hem toch weer afpakken. En er wordt weer afgefloten. Sticking van de Canadezen, voordeel van de Belgen. Ik denk dat we hun toch een beetje kwaad hebben gemaakt dat ze veel fouten aan het maken zijn nu. Wat goed is in ons voordeel. Wij moeten nu kalm blijven en druk blijven zetten. Belgium taking the puck here off the advantage. En we gaan weer naar de muur. Into a bit of a scuffle on that En wall er there. wordt weer afgefloten. And the ref says not won cleanly. It'll be a Canadian Sticking advantage. in voordeel van Canada. Canadians getting some fresh subs in here. Canadians En ze gaan driving right through gewoon the heart door of the het Belgian midden van defense. België. Gelukkig konden we hem weer successfully onderscheppen. diverted Ze to the hebben zich wall. moeten draaien, maar ze draaien en draaien en draaien. The Belgians are sitting out in the middle of the pool, trying to anticipate that Canadian swing. The Canadians Mooie redding. cleverly noticing that, van trying to cut it Wart. back up the middle. 6, Good pressure by nummer the 6. Canadians here. But the Belgians forced them out to the corner. And there's a call on the play. Against the Canadians, the Belgians are getting an advantage here and a Nummer chance 6 to is regain Alexis. some Heel mooie territory. redding van Alexis. Number 8, Raf. Not quite Puck sure in what the voordeel ref van is de calling Belgen. there. Needs to be careful. Thankfully, the referee is Kom aan, being mannen. agreeable. Otherwise, Raf may getting a little more rest than he's bargaining for. En de Canadezen vragen een time-out aan. Jordan Fryer is the captain, We stepping in kunnen his weer even place. rusten. En even op adem komen, dat we nog eens goed druk kunnen zetten, dat die puck weg uit de gevarenzone komt. De Canadezen doen natuurlijk hetzelfde. Zij zijn nu aan het rusten, zodat ze die puck in de goal kunnen duwen. Canada calling a timeout to regroup and recenter. Coach Ben Lee coming out again to kind of settle down the troops, get everyone focused on the game. It's easy in a game to get caught up in calls made by the referees or calls not made by the referees. Nog 7 minuten. Het zou toch mooi zijn als we nog 1 goal konden maken. And play is about to start again. The Belgians having the advantage, about a third out of their own zone. En Frederik aan de puck. Mooi opgevolgd door Hannes. Hannes vecht voor zijn leven en zwemt. Zwemmen kan hem. Zwemmen kan hem. Good push by the Belgians with the Canadians able to Maar use de their own Canadezen momentum. onderscheppen het weer en zwemmen helemaal naar de Strip the andere puck out muur. and swing across the pool. Mooie aanval van de Belgen weer. En ze onderscheppen hem weer. More good pressure by the Belgians here. Taking away the Canadian time and space. They're trying to make moves and distribute Kom aan, the puck. Hannes. But it's hard when the opposition is right on you. En daar is Frederik de kapitein. Houdt hem gewoon tegen de muur. Sterk is hem. En hij kan die doorduwen. Zeker kan hij dat. Smart move there by the En daar Belgian komt captain. Alexis. Alexis kan ook duwen. En zwemmen. Delaying just long enough there for till his Canadian En opponent Valerian mengt zich lost ook his body helemaal, maar position wordt and then helemaal driving the puck. omvergezwommen door die 2 Canadezen. Alexis zwemt achter de puck aan en daar gaat Len. Len gaat met de puck en wordt onderschept door een Canadees. Canadians managed to gain possession again and drive the puck across the pool. Canadian forward not quite getting there in time to backcheck the Belgian defender that had met that swing. En daar is Canada weer aan het zwemmen. Kom op mannen, want ze zijn snel. Ze zijn godverdikke Canadians snel. pushing hard in front of the net. Goed, mooi. Good Belgian backcheck to make sure that nothing comes of it. Alexis. Weer een heel mooie redding van Alexis Frank. Call on the play, and the refs are going to take a moment to talk about it before they signal the call. You'll often see this, especially in higher level games. There's so much going on at once that
Sometimes the referees just need to put their heads together and make sure they get this call right. Oh nee, ze gaan er een penalty van maken. Looks like the refs are signaling a penalty shot. Penalty shot for Canada. Clearly they felt that a foul that happened within that 3-meter area around the net stopped what could have been a possible goal. And so they're going to give the Canadians a 2-on-1 opportunity here to score on the penalty shot. So off the penalty shot, the buzzer will sound. The defender needs to keep his hand on the wall all the way to the tin. Dus nu gaan we een penalty zien. Niet zoals gisteren bij Japan. Ik denk dat Valerio wel al penalties heeft genomen en hij weet wat hij moet doen. Bij Japan ging het gisteren helaas mis. Voor Japan helaas. And it looks like one of the Canadians is also being sent out for a minute. Valerio 2 minutes. It's number 3, Gab. Penalty tegenhouden. Canada gaat hierna 2 minuten met 5 zijn. En big flick there just over the net. The Canadians are in to crash that in and eventually put that puck in the net. Laat op de bodem was. Or in the tin. Ze zijn ook godverdikke snel. Pardon my Canadianism. Een goal voor Canada. We watch so much ice hockey up here that it's just easy to call the goal the net. There's no netting involved. Het enige positieve puntje nu is dat we 2 minuten met 6 zijn en de Canadezen maar met 5. Dus daar moeten we gebruik van maken om nog een goal te kunnen maken. Het zou fijn zijn als we toch nog een goaltje konden maken. En daar zijn we weer. These high-level games, it's not uncommon to see a situation like that where you see multiple calls happening against both teams at the same time. Sometimes it can result in some odd situations. Canadians get a penalty and a penalty shot all in the same play. Refs doing their best to make sure that everyone is held accountable. Mooie zwem van België. Belgium taking advantage here. The fact the Canadians are a man down. Pushing again into the Canadian zone. België gaat heel graag het gevecht aan. Van plaats rond te zwemmen. We zwemmen blijkbaar niet zo graag. Canadians take possession. Strong flick by the forward there, just looking to gain some ground. En daar gaat hij weer vandoor. Zwemt gewoon door het Belg heen. Lots of space in the middle of the pool here. Canadians looking to take advantage. En Frederik wil het toch proberen te stoppen. Oh. Maar helaas, ze waren met 2 tegen 1. Good sell there by Jordan. Convince the players go in the middle of the pool and then take the wall. En ze zijn gewoon alleen. Daar is Hannes. Hannes is... Belgium, they're taking advantage of the Canadian defender's hesitation. Push the puck back into the corner. Hannes vecht. Number 10 there, Malcolm Phillips. Fighting like a bear. En daar is Wart. Wart wacht geduldig af. Coming out into the middle. En gaat toeslaan samen met Len. Malcolm, one of 3 South African imports on this Canadian team. Andy. Wacht nog altijd op de bodem. En probeert hem te onderscheppen. Maar helaas, de Canadezen zijn er niet meer. Looking to buy some space. En daar is Hannes weer. Try to find an opportunity to drop the puck up out of this corner. Number 8, Rafael Brunet. Good change of directions here to maintain possession and keep the puck moving up the wall. And he goes past another Belgian defender and he's still driving. Lorenzo. En daar zijn ze weer. En nu gaan ze zwemmen, jongens. Nu moeten we hem tegenhouden. Er is niemand van de Belgische defensie. Er is toch iemand nog aan het zwemmen. Wie onderschept hem? Overtaken just at the lip of the net and cleared by the Belgians. Nee, Frederik. Frederik naar de hoek. Frederik naar de... Steven, sorry. Excuseer, Steven. Superb defending by the Belgian last man back there to stop that goal. Steven gaat wisselen. En Len achterna. Hij verliest de snorkel. Daar. Alexis, denk ik. Nee, Lorenzo. En terug naar Frederik. Frederik terug naar de muur. Wacht geduldig af tot hij iemand ziet. Oh. Oh, looks like we do have a stoppage on the play. And it looks like the Belgian coach is also calling a timeout. Timeout aangevraagd door Baptiste. Often multiple Belgian defenders down in front of the net. Komen. Dit was zeer goed verdedigd door de Belgen. Heel goed gedaan, jongens. En de Argentijnen worden weer helemaal gek ernaast. Even kijken wat de stand is.
Whenever the Argentinians are playing in the other court, you'll often get... I can't see from here, but that appears to be a tie game with the Argentinians in the other court. Ja, het is zeer spannend hiernaast, Nederland-Argentinië. The Argentinian commentators on the other camera might drown us out occasionally. They are ferocious. Followed only closely by the Dutch, who are they? Daar gaan we weer verdedigen, hè? Daar zijn we goed in. Verdedigen, mannen. Kunnen we de puck onderscheppen? Ja, nee. Canadians managed to keep it in the center of the net here, looking to finish this off. Belgians en we zwemmen naar de hoek. Zeer goed gedaan van de Belgen. Goede defense. Strong defending by the Belgians here. En we houden hem flink in de hoek. En daar beginnen we. Canadians looking to take the puck back, find room to the center of the pool. Belgians read that. Forced back into the Belgian corner. Trying to move it down the back wall, but the Belgians are ready for that too. En hij wordt weer afgefloten. So we have a gloving call against Canada. Voordeel voor België. Belgium will get a chance here to advance the puck out of their own end. Oh, sorry. Yeah. And Belgium takes the puck, flicks it up the wall. The Canadians are there to meet it. Bit of a scrum on that far wall there as both teams fight for possession. You can see the Canadian last man Canada back. Valt aan. Waiting for just En this kind of een andere goal. And that looks like number 8, Raphael Brunet. Ik kreeg see if the refs are calling it ondertussen clearly, and no. The refs are signaling no goal. Puck voor België. Ik kreeg even een update vanuit België. 4-2 voor Argentinië tegen Nederland. So it's 4-2 for Argentina against the Dutch. En de Belgen nemen de puck terug. We willen hem weg. Het is nog maar 1 minuut en 30 seconden te gaan. En een mooie zwem langs de muur volledig op. All the way to the Canadian corner. En daar zijn we aan het aanvallen. Pressing out into the middle, looking for that support. Druk blijven zetten, jongens. Canadian defenders were down though. En daar is een hennige obstructie. Oh, that looks to be a beide. Ik denk dat er iemand gaat uitgestuurd worden. Ze waren allebei. Attacking the puck. Raf throwing up his hands in frustration there. En Andy wordt weer uitgestuurd voor een minuutje. So another case here of simultaneous fouls. Maar toch krijgen we puckvoordeel. Dat snap ik even niet. Advantage against the Canadians for obstruction, but the ref felt that the Belgian stick infringement was deserving dus of de Canadezen nemen obstructie, maar toch krijgen we puckvoordeel. Dit slaat nergens op. Het slaat nergens op. So the Belgians enjoying both a advantage puck in the Canadian end, but also down a man. Druk blijven zetten, mannen. Ook al is Andy eruit. Ref playing advantage here. Likely for the Canadians. No. En een mooie drive. En ze worden weer afgefloten. Te vroeg ingezwommen door Canada. Puck voor België. Or breaking, so the Canadians didn't respect that line set up by the two forward referees. We're too close to the puck prior to Belgium starting the play. Mannen, druk blijven zetten. And the Belgians will not get a chance right in front of the center of the Canadian We willen die tweede goal. En naar beneden. Belgium's looking here to add another tally. A little bit of a fake there to try to lure the Canadians off sides again. Mooi van Valer. Ja. But the Canadians... en er wordt weer afgefloten. Obstructie door Canada. Weer voor België. Misschien moeten ze ook iemand eruit sturen nu. Nee, doen ze niet. So the attempt to lure the Canadians into a false start wasn't successful, but it still ends up with another Belgian puck in front of the Canadian net here. Canadians having to do a lot of defending despite being a man up. They're going to need all 6 of them on the bottom against this ferocious Belgian attack. Mooie flik wordt opgevolgd. Belgium's pushing here in the center. Canadians managing to push it out a little bit, but they need to get it clear to the wall. En ze hebben hem, helaas. Number 3, Adam. Looking to bring that puck into the middle, but the Belgian player was waiting for him there. Heeft hem mooi vast tegen de muur en zwemt. Zwemmen kan hem. Captain Jordan Fryers there coming in to provide some support. A good outlet pass to Joseph. Maar nee.
Picks the puck Ik off the zie wall to niks, gain some ja. space. 15 seconden. Ze gaan nog een goal maken. Gaan ze nog een goal maken? Canadians on a strong drive here, but as usual, flanked by Belgian Ja. defenders. Helaas. In this case, though, the Canadians look like they appear 7-1 voor Canada. to scored another Mooie goal wedstrijd, mannen. as the time expires. And that will be a 7-1 final decision for the Canadians. The Belgians have put up a strong game. One that I don't think is reflected by this score. That was back and forth for the entirety in that second half. Mooie wedstrijd, mannen. Later deze dag spelen we nog. The Belgians put up a very strong game and threatened to, in the Canadian end, for a good chunk of that Ik half. denk tegen Nederland, want ze hebben verloren. De tijd weet ik niet juist. Maar later deze dag nog een wedstrijd van onze heren tegen Nederland. Dag Davy, uw eerste goal van het WK, hoe voelt je nu? Die goal voelde goed, maar ik had liever gewonnen natuurlijk. Maar straks gaan we nog een wedstrijd tegen de Nederlanders spelen. En wat denk je daarvan? Ze hebben net verloren tegen Argentinië. Die kans moeten we grijpen nu, om voor de Nederlanders te eindigen. Ik denk dat het nog nooit gebeurd is, dus het is nu het moment. We zijn sowieso trots op de prestatie die jullie tot nu toe hebben gedaan. Dus, zijn er nog dingen die je wilt zeggen over de wedstrijd? Ik denk dat het een goede wedstrijd was, maar Canada heeft verdiend gewonnen. Ze waren met meer op de bodem, bleven langer beneden. Dus proficiat aan Canada. Proficiat aan Canada.